Ja? Dus, en als jullie harde taal gebruiken, dan gebruiken wij ook harde taal. En dan zien we hoe verder wij kunnen komen. Rap op, jongen. Als je geen respect voor mijn land hebt, als je geen respect voor mijn volk, voor mijn taal, voor mijn cultuur, voor mijn geschiedenis hebt, dan moet je oprotten, echt. Moet je gelijk oprotten. Je hebt vrijwillig ervoor gekozen om hier te komen wonen, werken en je kinderen op te voeden. Dus je weet het. Dus als je problemen hebt met onze cultuur, met onze gewoontes, met onze taal en onze muziek en onze eten, dan kan je gelijk opratten, jongen. Integreren, aanpassen of opratten. Als jullie respect voor ons volk hebben, dan zijn jullie welkom. Maar als jullie met je arrogantie, met jullie erde grandeurse komen, dan hebben jullie problemen. Ik kan niks anders zeggen. Ik heb jullie gewaarschuwd. En het is eigenlijk zo. Jullie zijn welkom. Jullie willen investeren, vakantie doorbrengen, zwemmen, zeilen en zuipen. Jullie zijn gewoon welkom. Maar als jullie ervoor gekozen hebben, vrijwillig gekozen hebben, om hier te komen wonen, leven, werken, om jullie kinderen naar school te laten, enzovoort, een huisje te bouwen, dan moet je aanpassen, jongen. Integreren, aanpassen of opratten.